planten van bodembedekkers. Bij tuinplant.nl hebben we een zeer groot aantal bodembedekkersoorten. Je hebt bijvoorbeeld de heeste soorten, de Lonicera, Cotoneaster en nog vele meer. En je hebt echt de bodembedekkers met vaste planten. Die zitten vaak in een P9 potje, zo noemen we dat, 10 centimeter potje. En dan heb je bijvoorbeeld de Vinca minor, de Pachysandra, lavendel valt daar bijvoorbeeld onder. Vandaag laten we u zien hoe u goed vaste planten kan planten. Als u de tuin goed geharkt heeft, zet u alles uit. Vinca zet u bijvoorbeeld 6 op de vierkante meter en er zijn bijvoorbeeld soorten die wat minder hard groeien. En dat doet u er 7 of 9 op de vierkante meter. Nou, zodra u alles goed heeft uitgezet, gaat u beginnen met planten. We hebben de grond al wat losgemaakt, maar thuis zal ik met de schop moeten doen. Dan graaft u een gaatje op de juiste plek waar de plant moet komen. Pak een goede hand tuinplantengrond erbij. Dit is weer voor het voeding van de plant en voor de dat het beter water vasthoudt. U verwijdert de pot van de plant en u zet hem in het plantgat. U vult het aan met wat aarde en de plant staat. En zo doet u dat bij alle planten in de tuin. En u plant hem nooit dieper dan de bovenkant van de aarde nu, anders zet u een plant in de grond.